In de Olijfwilgstraat in Nijmegen-Oost is een begin gemaakt om de hondenpoep in de wijk tegen te gaan. Een buurtbewoonster heeft een perkje grenzend aan haar tuin omkaderd met gras. Ook zijn er verschillende planten geplant. Ze hoopt hiermee te voorkomen dat de honden in het perkje gaan poepen. Ook heeft de wijk last van, naar eigen zeggen, drugsbusjes die af en aan rijden. De bewoonster hoopt dat met haar initiatief de sociale controle wordt vergroot.